LWD Basket is dwande omdat wat een heel bijzonder seizoen worden ken. De Leeuwarden basketballers wonnen deze week met 88-83 van Leiden, werd toch het noden op de beste club van Nederland is. Of het echt een historisch seizoen wordt, daar komen we de komende weken efter. Want oer oral weken beginnen de play-offs om de landstitel voor LWD Basket. De volleybalsters van Friso Snits die binnen al dwanden met de play-offs om de landstitel. En Snits had nog maar 1 overwinning nodig om voor de tweede keer op rij kampioen van Nederland te worden. Na 3 wedstrijden stiet het 2-1 in het voordeel van de Friese volleybalsters. En wordt er vreed woen van Sliedrecht dank in de champagne ontkurken worden. Mocht het dan toch misgaan en verliest Snits van de Zuid-Hollanders, dan wordt het 2-2 en is Sneun de allesbeslissende 5e wedstrijd in Sliedrecht. Cambuur kreeg het tongersdier een bijzondere bezite. De Canadese veteraan Jim Parks zegt een training in het Kooistadion en kreeg daarna uit handen van trainer Henk de Jong het bevrijdingsshirt oerlangen. Parks is 100 jaar en de enige nog levende veteraan die bij de bevrijding van Friesland wie in 1944. Cambuurspelers en trainers wien onder de indruk van de verhalen van de Canadees. Ontzag via deze Omroep Friesland Sportflits. Heerenveen is dit weekend vrij en Cambuur speelt het vreedje in ADO Den Haag. We praten de manje unai in een nieuwe sportcast. Graag, om te volgen in de flits.